Dames en heren, de Paralympische Spelen zijn voor iedere sporter het allerhoogste podium. Het zijn dé sportevenementen waar de sporters geschiedenis kunnen schrijven. Vandaag bent u getuige van de officiële huldiging van de Paralympische medaillewinnaars. We gaan naar de zilveren medaillewinnaars. Allereerst wielrenster Alida Norbruis. Zij pakte zilver op de baan op de 500 meter tijdrit. En ik moet zeggen, André Kats, wat een ongelofelijke prestatie. 39 medailles, 10 keer goud, 10 keer zilver en 19 keer brons. 39 medailles. Dit is ver alle verwachtingen overtreffend. Van harte. Fantastisch, hele mooie sfeer en net alleen maar fantastisch, maar ik heel bijzonder. En ook in de strafvolle medaillewinnaars, dat er net echt een rond te be om persoonlijk bij iedereen stil te staan. Hè? Voelt het echt jammer? Nee, iedereen die verdient zijn aandacht en het is logisch dat net iedereen beneemt weer in. En ik denk dat ze de meesten beneemd had die daar ik het rug heen. Dus dat is prachtig voor die meesten die opname binnen. En dat moest ook gewoon gunnen. Ja, wat denk je of jou is? Is zo dan ook bij de minister en krijg je misschien dan ook wel een lintje? Nou, dat is wel mijn doel. Daar kan ik wel keihard voor vechten. En ik hoop dat ik er dan bij sta. Een grote prestatie van Norbruis die nog maar een uur in de top van het hutfietsen zit. Doch ze hier er meer in zitten. Maar ze kregen een grote chinslag te verwerken. Norbruis is 3 weken voor de Paralympische Spelen aan de blinde term opereert. De blinde darmoperatie die ik gewoon inhaakt en dat had wel voortgenomen wat ik in me hier. Dus ja, ik heb hier en daar wat op reservesfiets en vooral de wilskracht. En dat uiteindelijk nog resulteert in een zilveren medaille, ja, dat is natuurlijk eigenlijk heel bijzonder. En dat maakt het misschien wel de beste prestatie ooit. Zonder deze chinslagen hier dan goud in zitten? Ja, gewoon. Ze jet bij de betteren. Ja, als zij 100% is, werden we de komende 4 jaar alles ontwangelen, dan wordt het zeker goud in Rio.